Drie dagen lang staat Alphen in het teken van feest, muziek en gezelligheid. Dit weekend vindt het festival Pleinpop plaats. Bouke en de Elvis Metals Band, André Hazes, de Dirty Daddies. Vanavond staan zij op het podium bij Pleinpop in Alphen. De hele week zijn vrijwilligers al druk aan het voorbereiden. In totaal werken we met 150 vrijwilligers die vanaf het begin erbij zijn en in weer en wind meehelpen. En zelfs als het er afgelopen is, dat denk ik, ja, we kunnen naar huis, dan willen ze toch nog wel blijven om het laatste ding ook nog even af te maken. Ja, ik ben samen met mijn zus de muntenverkoop aan doen en de bandjes alvast die mensen om willen om eerder naar binnen te kunnen vanavond. En ik ben natuurlijk wel even eens kijken en ik weet natuurlijk wat er gedaan moet worden. Ik ken het draaiboek vierkant uit mijn hoofd, dus er is heel veel werk verzet. Voor veel Alphenaren is het een weekend om naar uit te kijken. Wat we heel vaak horen en zelf ook zien, is dat de sfeer echt zo gezellig is. Er is heel saamhorigheid, gemoedelijkheid. Van jong tot oud, iedereen heeft hier gewoon een supergezellig weekend elk jaar. Ja, het is gewoon heel gemoedelijk. Iedereen werkt mee. Het is gewoon fantastisch. En het is altijd gezellig. Altijd gezellig, ja. Elk jaar terugkerend, dus altijd leuk. Kijk maar om je heen, hè. Dit is gigantisch. Dit is in West-Maas-en-Waal natuurlijk sowieso uniek. En niet alleen de mensen uit je eigen dorp, maar uit de hele gemeente, maar ook de gemeentes om ons heen, komen van ver tegenwoordig voor de bands die er staan. Ja, als je zoiets neer kunt zetten, dan wil je graag meehelpen, hè? Ook steeds meer grote namen staan er op het festival. Nou, ik vind Elvis Presley wel. Ik zorg al dat ik op tijd ben voor de Elvis Presley Experiment. Ja. Ja, zus, Dirty Daddies. Ja, dat is wel leuk. Maakt me niet uit. Allemaal even goed. Er is een band die covers speelt. Je kunt nummers inwilligen die je graag wil horen. Er zijn nog Nederlandstalige artiesten. Het is gewoon heel erg gezellig. Ik mag met heel veel trots zeggen dat het hier elk jaar gewoon volle bak is. We hebben geen minder jaar gehad. We zien nog geen stijging of daling. Gewoon elk jaar een lekker tentje vol gezelligheid.